Wij stellen jou voor Marit Steenbergen. De 16-jarige zwemster uit Jesterwaarde zal haar Olympische debuutmaatje in Rio op de 4x100 en de 4x200 meter vrije slag estafette. Er komt ze in actie op de 200 meter wisselslag. Op die 4x100 meter wie er Arone hier als zilver op het WK. En dit hier wie er goud op het EK. Voor Nederland nu in het water, Marit Steenbergen. Ze heeft alles. Lengte en een fantastische slag. Ze heeft het talent en de wilskracht. Nou, ik ben echt wel van de techniek. Ik ben niet zo heel erg sterk, maar dat kan je ook nog ontwikkelen. En mijn techniek heb ik al vanaf jongs af aan echt geleerd. Dus dat is wel mijn sterke kant. 2015 wie van Steenbergen het hier van haar absolute tropraak. En dat wie eens volslijn onverwacht. We hadden als doel gesteld, misschien kunnen we in 2016 6e zwemmer of 5e zwemmer worden en heel misschien meegaan. Maar dat ik vorig jaar al mezelf in die ploeg zou zwemmen en als 3e of als 4e mee zou gaan, dat was echt, nee, dat was echt niet verwacht. Een onverwachts Olympisch debuut dus. En vooral maar de estafette is maar het tiergewies. Ook de 4x100, ja, dat is natuurlijk wel een van de gaafste ploegen eigenlijk bij ons in Nederland waar je bij kan zitten. En dat ik daar nu bij zit, ja, dat was in het begin wel even raar eigenlijk. En wat dan de ambities binnen van die 4x100 meter estafetteploeg met onder andere Ranomi Kromowidjojo, Femke Heemskerk en Marit Steenbergen? Een medaille is natuurlijk eigenlijk wel het doel waar we voor gaan. Dus ik denk als we een medaille halen, dan is het wel geslaagd. En de kleur van de medaille maakt het dan niet uit? Nee, dat maakt niet uit. Marit zwemt op 6 augustus de 4x100 meter vrijslag. 8 en 9 augustus is de 200 meter wisselslag. En 10 augustus zit de 4x200 meter op het programma. Willen je meer weten van Marit Steenbergen? Drachten of Eindhoven? Justin Bieber of One Direction? Goud met de ploeg of individueel zilver? En weten wat ze kiest uit soorten dilemma's? Ik weet het niet. Sjog op omroepfriesland.nl